Saskia. Welkom in Assetal. Jullie zijn genomineerd voor de Visit Limburg Awards in het kader van gastvrijheid. Geweldig. En ik heb natuurlijk ook iets heel lekkers bij. Een kersenvlaai. Smaakt altijd als je uit Limburg komt. Absoluut. Saskia, we kennen allemaal het Assetal en de C-groep, maar er is ook de C-Academy. Wat is dat juist? De C-Academy is eigenlijk ons opleidingscentrum waar wij elke startende werknemer een extra opleiding geven dat die met een goede basis kan starten. Waarom verdienen jullie nu net die awards voor gastvrijheid? Ik denk dat we door die opleiding te geven ook de mensen een beetje warm gaan maken voor de horecasector. Waarom moeten ze nu juist op jullie stemmen? Omdat opleidingen heel belangrijk is, maar ook de hospitality, dat we die echt gaan vasthouden en verspreiden, zodat onze gasten het wauwgevoel gaan blijven ervaren. Proost!